elkaar zou krijgen. Want wie wij hier in beeld zien, dat is eventjes bij elkaar opgeteld. Marvin Rossel, Florian Bonfrère en Els Leclerc. Zeg ik dat goed? Dat zeg je helemaal goed. Kijk, er komen 3 antwoorden terug. Dat is ook inderdaad voor Zoom en Skype is dat super moeilijk. Maar leuk dat jullie er zijn. En ik zou zomaar even, omdat de dames gewoon voorgaan, bij Els even willen beginnen. Want jij bent net als de 2 anderen van het Vista College, heb ik begrepen. En je werkt nou bij Chapeau Magazine. Klopt dat? Nee, daar heb ik stage gelopen in het eerste jaar. Dat staat er wel nog op mijn LinkedIn, maar die is nog niet heel goed bijgewerkt. Zo zit dat. Ik kon het er net over hebben. Maar, ik heb daar stage gelopen in het eerste jaar. En in het tweede jaar bij Gilles Student Services. Maar ik zit nog in mijn tweede leerjaar van marketing en communicatie. Oké. En hoe zie jij dan jouw toekomst, als ik me dat dan zo even afvraag? Want je hebt al met 1 been in de praktijk gestaan, bent nu weer terug in de studie. Maar er gaat straks een baan op jou afkomen. En hoe zou die ideale baan voor jou eruit gaan zien? Nou ja, voor mij zou de ideale baan persoonlijk dan in de makelaardij zijn. Op een plek waar ik veel zou kunnen leren. En kennis zou kunnen maken met het vak en ook met collega's. En zo zou ik me willen ontwikkelen naar een eigen kantoor. En ja, gezien corona is daar nog niet heel veel invloed op de makelaardij. Loopt dat nog allemaal best wel prima. Dus maak ik me daar nog niet heel veel zorgen om. Eigenlijk. Nou, maar ik vind dat vrij concreet omschreven. Dat geeft mij wel het idee dat je dat gaat lukken ook. Maar we gaan je proberen daarbij te helpen. Stel je voor. We hebben natuurlijk hier wat deskundigheid aan tafel zitten, maar ook nog een heel groot netwerk. Dus daar gaan we voor. Ik spring eventjes naar jouw buurman, tenminste in dit scherm hier voor mij. En dat is de creatieve held op sokken uit Kerkrade. En die heet Florian Bonfrère. Florian, wat een geweldige titel op je LinkedIn. Ik kreeg er meteen goede zin van. Je had zelfs een profielfoto waar een stukje sokken ook nog in beeld waren. Dus ik denk, hier is over nagedacht. Daar is zeker over nagedacht. Dagelijks draag ik uitsluitend happy socks, vrolijke sokken. Daarnaast draag ik soms wat kleuter en held op sokken en creatief. Dus dan kijk je daar. Ja, Rob die wil die even zien, die sokken. Zou dat kunnen? Of zeg je van, dan moet ik hier... nee, dan ga je van je stoel vallen, denk ik, hè? Als je dat nu wil laten zien voor je webcam. Ik moet bekennen, ik heb ze nog niet aan. Maar Geeft niet, nee, sorry. Dat zullen we nooit meer doen. Nee, echt. Maak je geen zorgen. Maar hartstikke leuk. En je zit dus ook op het Vista College, begrijp ik. Ik zit zeker op het Vista College. En hoe ziet jouw toekomst eruit? Als je eventjes mag dagdromen naar de ideale baan, waar zit jij dan over een paar jaar? De toekomst is per definitie op dit moment een beetje onzeker natuurlijk. Kijk wat in de wereld gebeurt op het communicatievak en wat dat met zich weer brengt. Maar de ideale baan zou voor mij zijn in een soort 3-2 verhouding dat ik toch nog een beetje op mezelf ben. En in loondienst bij een communicatieadviseur of een signbedrijf. Want de signwereld in Limburg die ligt mij heel erg goed. Het is echt het uitvoeren van de communicatievraagstuk. Ja, dan iets in de richting van art director of zo, bij een reclamebureau bijvoorbeeld. Wellicht, zeker. Ja. Nou, kijk eens aan. En een stukje zelfstandig hoor ik al. Dus je hecht ook wel aan je eigen, laten we zeggen, eigen ondernemerschap. Waarin je zelf de keuzes kunt maken voor de dingen die je doet. Wat natuurlijk een eigenschap is, die draag je bij je. Dus dat zal wel een stukje ZZP-richting gaan wijzen. Dat moeten we dan maar even zien. Kom zo meteen bij je terug. We springen eventjes door naar Marvin Rossel. En die zit, als ik me niet vergis, ook natuurlijk op het Vista College, maar in de logistiek. Dat moet je me eens even uitleggen, Marvin, wat jij daar precies aan het doen bent. Bij de opleiding of bij mijn werk inmiddels? Oh, je werkt inmiddels. Nou, dan zou ik zeggen, dan laten we het daarover hebben. Mijn taak is vooral zorgen dat de chauffeurs binnenkomen met die goede papieren. En dat ze ook met die goede papieren kunnen vertrekken. Zodat ze onderweg geen problemen krijgen. Oké. Je noemt dat zelf logistiek supervisor. Daar ben ik nu voor aan het studeren. Die opleiding ben ik nu af aan het sluiten. Maar ik werk hier nu mee als administratief medewerker in de logistiek. Oké. Trouwens, je bent nu op je werk? Ja. En jouw werkgever heeft jou dus de ruimte gegeven om vandaag mee te doen in een interview? Ja, hij heeft zelf ook een gesprek met een manager van een extern bedrijf op dit moment. Oh, wat leuk. Oh, dus jullie combineren dat.
Ja, hij zit inderdaad in een andere ruimte. Ik zit gewoon op kantoor. Nou, wel te complimenten trouwens voor je werkgever dat hij je deze ruimte geeft, want ze zijn niet allemaal zo soepel hoor. Ja, en wie is die werkgever? Mogen wij dat weten? Mijn werkgever is de heer Schaaps. Oké. Ja, En van welk bedrijf? Ja, dat bedoelde ik eigenlijk, ja. Sappie. Oké, mooi. Oh, ja. Kijk, Nou, dat Netjes. is niet de eerste de beste. Serieus overvracht, ja. Ja, dat gaat ergens over. Hey, hartstikke goed. We zitten nu eventjes in de logistiek. Laten we even kijken, hoe ziet jouw toekomst eruit? Want je hebt daar ook een idee bij. Je hebt nog ambities, omdat je die studie supervisor bent aan het volgen. Ja, ik wil vanaf volgend jaar naar Hasselt toe. Dan ga ik op Hogeschool PXL studeren voor een logistiek manager. En zeker op dat niveau is er genoeg werk eigenlijk. Oké. Dan kun je genoeg werk vinden. Er is meer dan genoeg, staan meer dan genoeg vacatures open. Ook hier in de regio Limburg? Tenminste, Ja. oké. Gelukkig. Oké. Dat opleidingshoofd van die opleiding zelf zei dat er op dit moment in Vlaanderen 900 vacatures openstaan voor het niveau wat ik dan ga studeren. Oké. Ja. Dus jou staat een mooie toekomst te wachten. Ja, daar staat voor mij waarschijnlijk een toekomst te wachten waar ik meer dan genoeg keuze heb. Maar je hebt in ieder geval nu al gekozen voor de combinatie van werken. En dan neem ik aan dat je daar ook een soort inkomen uit hebt. En tegelijkertijd volg je ook nog de studie. Dus Ja, dit is eigenlijk bij Sappie is eigenlijk mijn stage geweest. Die heb ik vorige week afgesloten. Dus ik ben deze week heb ik kunnen beginnen met vakantiewerk. al mooi. Kijk. Ja. Kun je dat aanbevelen? Is dat niet heel belastend? En studie en vakantiewerk? Of denk je dat het goed gaat? Ja, ik heb vrijdag nog 2 deadlines, maar het zou goed moeten komen. Ah, super. Ik moet één verslag dat ik moet inleveren, heb ik al gemaakt. Dat heb ik tijdens een stageperiode moeten maken. En ik moet ook een ondernemersplan gaan presenteren. Oké. Wordt Spannend. strak plannen. Ja, moet je Ja. even je baas laten nalezen. Dan kan die misschien nog wat goede tips geven als ik dit zo hoor. Maar je bent wel inspirerend bezig. Het lijkt mij een goede combi als ik het zo hoor. Eventjes naar Els. Els, zou je dat ook niet willen? De opleiding afmaken en tegelijkertijd al aan het werk met een inkomen? Ja, dat denk ik ook wel vaker over na. Omdat je dan natuurlijk al leert. En ik denk dat het ook op je cv best wel goed staat dat je de motivatie hebt om al te werken en te studeren. Maar ik werk in de horeca als bijbaantje, wat ik heel erg leuk vind. En onze school, wij hebben ook best wel volle dagen. Dus ik heb ook nog niet echt de ruimte om dat te doen op dit moment. Ik denk ook niet dat het vanuit school te combineren zou zijn. Ja. Om al, zou ik zeggen, echt bij een bedrijf aan het werk te gaan. En je hebt natuurlijk je uren dan ook van 9 tot 5. En onze schooluren lopen ook van 9 tot 3. Dus dat zou wel met elkaar in de knoop komen, denk ik. Je bent ook een soort thesis aan het maken die je moet inleveren. Of een projectstuk wat je moet inleveren. Of werkt het zo niet? Nou, toevallig heb ik mijn ondernemerschap presentatie van het examen vorige week gehad. Aha. Maar wij werken gewoon iedere week met deadlines van opdrachten. En die lopen vaak wel meerdere weken door. En daar werken wij aan eigenlijk. Dus niet te vergelijken met een thesis, maar wel opdrachten op het gebied van marketing. En moet je een onderneming opzetten. Of je moet een onderneming onderzoeken. En nu spelen ze dan een beetje in op de coronacrisis. En ja, zo zijn we dan iedere week bezig. Misschien meteen een vraag daarop inhakend. Hè? Ja, Florian die wil zijn eigen onderneming starten. Maar zou jij überhaupt een eigen onderneming willen starten met de wetenschap van nu? Ja, ik zou ondanks hoe het nu is, zou ik nog steeds wel een eigen onderneming willen starten. Ik denk ook dat je moet durven als je een eigen onderneming start. Dat is sowieso een risico. Ja. En gezien de situatie van nu denk ik ook dat het de ruimte biedt om juist mooie nieuwe initiatieven en op een andere manier dingen aan te pakken. En misschien als jonge ondernemer ben je daar flexibeler in als een ondernemer die al jaren zijn bedrijf runt. Dus ik zou dat eigenlijk nog wel gewoon aandurven, ja. Oké, maar zie je wel de zaken, want je had het over de vastgoedmarkt. Toevallig ik weet niet of jij wel eens in nieuws kijkt. Ik ook heel sporadisch trouwens. Maar dat was onder andere, ik geloof de Rabobank riep op een gegeven moment. Hè, we verwachten toch een daling van de huizenprijzen in het komend jaar. En jij wil in de makelaardij.
Hou je dan met Ja, ben je dat soort dingen dan nu ook al bewust aan het volgen om te kijken van ja, hoe ziet die ontwikkeling eruit? Wat zijn kansen, wat zijn risico's? Ik kan me ook voorstellen dat mensen misschien op een hele andere manier willen gaan wonen. Ik denk dat genoeg. Ik hou wel, maar dat is omdat ik dat zelf interessant vind. Natuurlijk niet ieder uur van de dag, maar ik hou het inderdaad best wel in de gaten. En als ik er iets over tegenkom, lees ik het eigenlijk ook wel. Omdat ik denk dat die informatie altijd goed is om te hebben. En bijvoorbeeld, ik las een artikel deze week over dat het feit dat inderdaad de huizenprijzen waarschijnlijk gaan dalen. Maar omdat de vraag is nu eigenlijk verdubbeld naar huizen. Als bijvoorbeeld als je kijkt naar de vorige crisis. Toen de huizenmarkt helemaal instortte. Dus de vraag is nog steeds groter. Dus wellicht ga je goedkoper verkopen. Maar kan je daardoor wel meer verkopen. En biedt dat ook weer mogelijkheden. Oké. Nou, dat is heel goed geredeneerd volgens mij. We moeten eens even aan onze creatieve man vragen of hij ook een hele creatieve beroepstoekomst ziet. Want de dingen zullen misschien niet blijven zoals ze waren. Hè? Als ik dan roep art director bij een communicatiebureau, is de vraag hoe ziet dat er straks uit? We zien nu wel mensen allemaal thuiswerken en van achter de Zoom of de Skype hun werk aanleveren. Hoe zie jij dat voor je, Florian, als je straks jouw creatieve werk gaat presenteren bijvoorbeeld? Zie je dat doen op Zoom of op een ander systeem? Dat is een hele goede vraag. Ik denk dat het 40 uur per week op kantoor zijn, dat niet meer tot de toekomst hoort. Ik denk dat er heel veel part-time tijdschrift gaat gewerkt worden en alleen als team samen moet komen, dat fysiek gebeurt. Presentaties blijven hopelijk fysiek bij de klant. In afstaan met een achtneming van de anderhalve regels of welke regels op dat punt of dat tijdstip gelden. Maar belangrijke presentaties of pitches of sales, die blijven mijn inziens ten alle tijde nog fysiek. Ja. Maar de 40 uur werkweek op kantoor, die is voorbij, denk ik. Ja. Zie jij trouwens nog veranderingen in je communicatievak? Hè? Want jij staat eigenlijk een beetje zo aan het begin. Hè? Alhoewel, ik heb wat werk van je gezien en daar was ik aardig van onder de indruk. Maar zie jij een verandering in het communicatievak van we hebben nu nog steeds print. Hè? We zien hier nog boeken liggen, maar naar meer digitalisering, maar ook naar slimme dingen? Absoluut. Digitalisering, dat blijft. Ik zie ook een link tussen print en digitalisering. Achter jou staan een paar mooie bannertjes die gaan de eerstkomende 20 jaar nog niet digitaal zijn, denk ik. Print blijft een wereld. Je kunt ze wel interactief maken. Bijvoorbeeld met, ik noem maar wat, een platform als Instagram. Dan zet je op je banner een call to action. Richt je camera naar de banner en dan wordt die interactief. Dan gaan er dingen gebeuren. Vertel. Een augmented banner, ja, daar kan ik me iets bij voorstellen. Ik vind het een goed idee. Ja, moeten we ook doen hier. Ja, maar daar ben ik wel eens nieuwsgierig naar, hoor. Want daar heb je dus al over nagedacht. Niet concreet, maar stel je voor, je hebt een banner en je verkoopt, ik noem maar wat, je maakt filmpjes. Je staat ergens op een evenement en je hebt daar screenshots van bepaalde commerciële filmpjes die je hebt gemaakt. Die staan daar, de illustraties staan die afgebeeld. Je bent met een partij in gesprek, die is een beetje nieuwsgierig van, wat doe je nou allemaal? En dan zeg je, wijs je telefoon even naar die banner, klik het filmpje aan wat je wilt zien. 30 seconden preview, wil je meer zien, kom bij me op kantoor, gaan in gesprek, pak een koffietje. Oké. Daar kun je aan denken. Ik ben in elk geval blij dat we nog koffie blijven drinken, hoor. Ja, nee, dat wordt zeker niet minder op. Nee. Maar creativiteit zal altijd nodig blijven, ook in de toekomst. Ik vind dat we al heel veel creativiteit hebben ontdekt in de coronacrisis. Dus het komt er wel op aan. Ik denk dat dat voor jullie alle drie geldt. Dat je ontzettend de vinger aan de pols moet houden wat de veranderingen aangaat. En dat je daar van tevoren dan zo snel mogelijk over nadenkt. Van hoe gaan we daarmee om? Want veranderingen blijven waarschijnlijk voorlopig nog wel even doorgaan. Het is natuurlijk geen prettig vooruitzicht dat er een crisis lijkt aan te komen. Hè. Dus daar moeten we ook nog een oplossing voor bedenken. In welke vorm dat gaat worden, weten we ook nog niet. Maar ik denk dat waakzaamheid en creativiteit nu wel heel erg belangrijk zijn. De crisis biedt ook altijd weer kansen, hè? Ja, ook dat. Dat is ook zo. Ja, misschien dat Els kan vertellen wat wij voor jou zouden kunnen doen. Want wij hebben natuurlijk een geweldig groot netwerk achter de hand. En waar kunnen we jou mee helpen op een of andere manier? Dat is een moeilijke vraag. Misschien überhaupt als iemand dit ziet, dat ze zoiets hebben van, met Els kunnen we wel wat. Verder denk ik, is er denk ik niet heel veel waarmee ik geholpen moet worden. Ik denk dat ik
best wel prima informatie gewoon kan vinden. En je updates kan krijgen die je nodig hebt als je een beetje het nieuws in de gaten houdt en de ontwikkelingen. Ja. Ja. En laten we in elk geval verbinden op LinkedIn met elkaar. Kijk, we hebben hier Evelien aan tafel en die houdt zich bezig met hoe ontwikkelt iemand zijn of haar netwerk. En misschien dat je daar iets aan hebt, dat we Evelien, in ieder geval dat jullie elkaar vinden op LinkedIn. Dan kun je al misschien uit haar boek, we gaan straks natuurlijk ook haar boek cadeau geven. Nou, we hopen dat je dan op een of andere manier in beeld bent en dan kun je daar al in vinden hoe je netwerk kunt gaan construeren. Want daar gaat Evelien over. En dat zullen jullie alle drie in je toekomst natuurlijk nodig hebben. Want je zult toch contacten moeten hebben waar je uiteindelijk mee samenwerkt. Ik ga in ieder geval zorgen dat ik met deze 3 jonge mensen de connectie leg. Want ik vind dat heel interessant waar ze allemaal mee bezig zijn. En, ja. Hey, nou ben ik nog even ter afsluiting misschien naar 1 ding heel erg nieuwsgierig. Want jullie hebben nou de afgelopen maanden allemaal meegemaakt. En jullie hebben allemaal heel veel wijze mannen en vrouwen allerlei besluiten zien nemen en horen nemen. Die over jullie gingen terwijl jullie niet gehoord werden. Even bij Florian beginnende. Heb jij een tip aan al die oudere, zal ik dan maar voorzichtig uitdrukken, oudere wijze mannen en vrouwen die beslissingen nemen over jullie toekomst? Jazeker, en dit is op zich nog een recent onderwerp. Nog gisteren op het Katshuis zijn er gesprekken gevoerd met de coalitie X en politie Y. Dat zijn de generatie X en Y. Tim Hofman, BNN, heeft zich daar sterk voor gemaakt dat ook vanaf nu onze generatie gehoord gaat worden in de besluitvorming over corona, over andere dingen. Dus ik zou zeggen, zoek even op de coalitie Y of de coalitie X. Ik had het al gezien. En ga maar met een gesprek. Oké, maar ben jij dan vertegenwoordiger van die coalitie hier in Limburg? Nee, absoluut niet. Maar ik zag toevallig gisteren een uur voorbij komen. Dus, doe ons eens een plezier. Kijk eens even wie dan de vertegenwoordigers hier in Limburg zijn. Misschien willen we die ook wel eens graag even spreken. Ja, interessant. Maar dan leg ik wel die vraag even bij jou terug. Dat scheelt ons redactiewerk. Goed zo. En Marvin, eigenlijk dezelfde vraag aan jou die ik ook aan Florian stelde. Kijk, in de logistiek zal altijd werk blijven, maar ik hoop ook vooral voor de andere branches die nu klein zijn. Ik hoop dat er wel genoeg kansen blijven voor de mensen die nu de opleiding volgen, voor een beroep in die branche. En dan uiteindelijk te horen krijgen van keer op keer te horen krijgen van we hebben geen plaats voor je. Ik hoop wel dat er genoeg kansen blijven op de markt voor werk. Oké. Ondanks de coronacrisis. En Els? Ja, ik hoop dat ze het zo blijven doen als ze het gedaan hebben. Ik denk ook niet dat we echt ongehoord zijn. Want ik heb grote bewondering voor hoe de regering het heeft aangepakt. En zeker zullen er misstappen zijn gezet. Maar ik heb het idee ook dat de horeca weer open is. En dat ze wel echt bezig zijn met ons allemaal. Om het zo goed mogelijk te regelen in deze bizarre tijd. Ja. Dus ik heb daar eigenlijk niet heel veel op aan te werken. Ik heb me eerder een paar keer verbaasd over hoe knap ik het vind dat je daar aan moet staan. En maar moet beslissen over zo'n heel land in zo'n tijd. Ja, dat vind ik wel een mooie afsluiter eigenlijk. Goed, dit vind ik ook hartstikke goed. Daar wil ik me ook absoluut even nog bij aansluiten. Die mening die deel ik wel. Mooi hoor. Goed, nou die delen wij dan ook. Ja. Iedereen doet zijn best in een onverwachte situatie. Dus ik denk dat dat alleen maar een compliment verdient. Heel erg goed. Super dat jullie er waren. Dankjewel voor het interessante gesprek. We hebben weer nieuwe inzichten. We houden jullie er ook graag bij. Dus word lid van de community zou ik zeggen. En je gaat nog veel van ons horen en wij ook veel van jullie. Dankjewel voor jullie aanwezigheid en tot snel weer. Super. Doei. Hoi. Hoi.